Er wordt wakker bellen en mailt op het kantoor van de Lawaai. Alle organisaties moet op een hicht gebracht worden. Maar ook de 18.000 mensen die een kaartje kocht hebben. Wat net via de mail bericht worden kan, krijgt een brief. Het is droog, maar we hebben ook hele leuke dingen. Er zijn telefoontjes bij van mensen die zeggen van, nou, wat zal er al een keer gebeuren. En we hebben ook mensen die aan de telefoon werden die gewoon kaartjes bestellen. Ze zeiden, je hebt hier in de tussentijd wat er aan de hand weer. Maar ze zeiden, het zou goed komen bij hem, dat ik wil ook een kaartje erbij hebben. Op de speciale hier een mailbox verbouw@lawaai.nl komen vooral bemoedigende mailtjes binnen. Die is ook wel leuk. Wij willen nu met deze sterkste wensen met een hele situatie steun voor ons als klant, maar helemaal voor u en alle medewerkers van de Lawaai. Ik vind het afschuwelijk voor jullie. Heel veel sterkte en succes. De artiesten winnen botskrokken van het Nijs, maar er wordt zocht naar oplossings. Ja, we zijn vreselijk verschrokken vanzelf. Want het eerste waar je aan denken is van, dat je dus Friesjoors Gala, de tweede editie, en die kunnen we nog niet uitvieren. Maar we hebben voort contact zocht met de Lawaai en het wie oorsom ik al het geval. Daar hebben we van Middenwest te praten. En we beginnen over nu dat het teruggaan kan, als het mei zit, nog altijd in de grote zeel van de Lawaai. Want die was er toch op die klees in te krijgen. En oors, dat hebben wij hun aanbieden om contact te zoeken met de schools op een dik. Want dat zou dan de uitweg wijzen om daarheen te gaan en het Gala dan in 12 verschillende joenen te doen. De dragsters worden er net fleurig van. Fiasco. We hebben hier al zo lang in de troep gezeten en we dachten, nou jongens, het is in zicht, maar nee, jammer hoor, heel jammer, voor alle partijen. Wat denkt u wie er voor de kosten opdraait? Nou, ik denk dat hier de gemeenschap wel zal zijn. De roerbelasting zo warm heen gaan. Ja toch?